Mijn naam is Nelle Bijlsma. Dat doe ik samen met Herman van Haal. We hebben nummer 1, Tjarda van Horp in de baan met Lisanne Veenje. Als je klaar bent mag je wel starten.
Hebben we gekeken naar de eerste, nummer 1, Tjarde van Horp, gereden door Lisanne. Een paard wat een goede stap heeft, eigenlijk heel makkelijk en door zijn lichaam stapt. Mooi de ruimte, goed taktmatig. In de draf ook makkelijk zich laat, eigenlijk de souplesse en de ruimte is goed. Wat dan eigenlijk wel opvalt is de galop nog het minst is. En waardoor hij nog niet tot dragen komt. Mocht wat meer lossigheid hebben, waardoor het ritme ook wat beter kan vasthouden. Laat zich daarin wel goed bewerken. Mocht van nature nog wel, hij is een beetje groen, dat hij nog iets meer houding zou mogen maken. Krijgt vandaag voor de stap een 8, voor de draf een 7,5, de galop een 6, houding en balans een 6,5, souplesse 7,5, schakelen 7, impuls een 7, totaalscore 77,5. Maar dan moet je nog even bijzetten. Gaan we door met nummer 2, een rijtje van de Goorlengebieden, gereden door Yvonne Horjus. Klaar ben je, mag je wel starten. AXC binnenkomen in arbeidskracht. AXC binnenkomen in arbeidskracht. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volgen. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendag. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendag. C smakel met boven. Tussen C en M, overgang arbeidsstap. Tussen C en M, overgang arbeidsstap. B afwenden. Eén linkerhand. Eén linkerhand. Tussen K en A, overgang arbeidskracht. Tussen K en A, overgang arbeidskracht. Tussen M en C, arbeidsgalop
Goed, dat was de proef van nummer 2, Rijntje van der Goingamide. Voorgesteld door Yvonne Horrius. Yvonne, om te beginnen compliment over hoe vriendelijk je hem voorstelt. Het enige wat ik je nog wel mee wil geven is dat je niet te veel een dressuurproef aan het rijden bent in de e-bob, maar dat je wel ook de kwaliteit van je paard laat zien. Het ziet er heel constant uit en het paard heeft een hele mooie houding en loopt een heel fijn proefje eigenlijk. Maar wij missen eigenlijk in alles wat activiteit en zouden willen zien dat dat paard iets meer aantreedt en iets meer vanuit het achterbeen vlug blijft. En wat ons betreft zou je dat best kunnen proberen, gaandeweg de proef, dat je iets meer eraan blijft rijden, zonder dat je je vriendelijke rijstijl verliest. Wat betreft het paard zouden we nog wel willen zien dat hij iets meer blijft schakelen en dat hij iets meer kracht ontwikkelt in het achterbeen. Hij heeft wel een hele mooie houding, mag iets lichtvoetiger blijven. Wat hij in het galopperen dan wel weer heel makkelijk doet, blijft hij heel makkelijk zichzelf dragen. Krijgt vandaag de volgende cijfers: stap en draf een 7, galop een 8, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7 en impuls een 7. Komt daarmee op een totaalscore van 79 punten. Volgende paard is in de baan verschenen, dat is nummer 3, Elbrich van der Herdershoeven. Wordt voorgesteld door Marta van der Meulen. En Marta, wat ons betreft kun je zo beginnen met de proef. Succes! Ik heb het allemaal al staan. Linkerhand. EB1 grote volgen. FXA van Helmbranderen, daarbij enkele passen middendraad. Zeven slangen, bolten, 3 golven. Zeven slangen, bolten, 3 bomen. Tussen zeeën en overgang arbeidsstap.
2 afwenden, 1 linkerhand. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsblok links aanspringen. EB1 grote bolten en enkele sprongen middengalop. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. KA overgang arbeidsdraf. F1 van hand veranderen. EB1 grote bolten halstrekken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen C en M arbeidsblok rechts aanspringen. BWP grote bolten enkele sprongen middengalop. BWP grote bolten enkele sprongen middengalop. Tussen M en A overgang arbeidsdraf. KXM van hand veranderen in middendraf. Tussen E en K overgang arbeidsdraf. KAF, paard de hals laten strekken. KAF, paard de hals laten strekken. F, teugels op maat maken. FXG, wenden. Tussen X en G, half houden en vroeg. Hebben we naar de proef gekeken van nummer 3, Elbrug van de Herdershoeve, voorgesteld door Marta van der Meulen. Ten eerste compliment voor dat hij zo nog jong is en dat hij toch al zo zijn proef loopt. Het paard heeft een hele mooie houding, wat goed doorwerkt in zijn hele proef. Laat zich daarin goed bewerken. En heeft eigenlijk hele correcte basisgangen. Naarmate de proef vorderde, werd het eigenlijk ook nog wat losser. Ik denk dat het enigste dat je daar een beetje aan moet blijven denken, is dat hij zich nog wat losgelaten laat in zijn lichaam. Vooral dan in de draf. In de galop is hij wel heel mooi gedragen. Mocht hij ook daarin ook nog wat losser worden.
Krijgt voor de stap een 7,5. Voor de draf een 7. Galop een 7,5. De houding en balans een 8. Souplesse een 7. Schakel een 7. Impuls een 8. En totaal van 82 punten. Gaan we door met nummer 4. Iris van der Marne. Gereden door Femke Nauta. Als je klaar bent, mag je wel starten.
Dat was de proef van nummer 4. Iris van der Marne. Voorgesteld door Femke Nauta. Femke, ondanks de spanning, wel knap gereden. Alleen, ja, we zouden willen dat het paard iets meer houding maakt. En vandaag is hij wat weinig gesloten en blijft net iets te veel uit elkaar om makkelijk tot dragen te komen. Dus daardoor komt de verrichting niet helemaal zo uit de verf als we zouden willen. Wel blijft het paard takmatig en aansluiten vanuit het achterbeen in alle 3 de basisgangen. Krijgt daarvoor de volgende cijfers. Stap, draf, galop, alle 3 een 7. Houding en balans een 6. Souplesse een 6,5. Schakelen 6,5. En impuls een 7. Komt daarmee op een totaalscore van 74 punten. Is het volgende paard in de baan verschenen, dat is gewijzigd, is nummer 13. Wetser RV, wordt voorgesteld door Lisanne Veenje. Lisanne, als je de baan rond bent gereden, kun je wat ons betreft beginnen met de proef. Laat hem even een rondje kijken. Succes.
het paard dat hij een hele mooie houding maakt. Heel veel gedragenheid heeft. Ook souplesse. Wat hij nou nog een beetje mist is omdat hij wat spanning heeft. Vooral in de stap. Om de geslotenheid vanuit het achterbeen en het regelmaat en het ritme te houden. En dat zie je dan ook in het draf een klein beetje weer terug. Als hij gedragen is het goed. Maar als hij de overgangen of de tempowisselingen vanuit het achterbeen moet aantreden, mocht hij daarin nog wat sneller en wat actiever zijn. Daarentegen is de galop een hele mooi gedragen galop. Een mooi bergop. Veel sprong. Hij heeft een hele goede houding. En balans. Krijgt vandaag voor de stap een 6. Voor de draf een 7. De galop een 8. Houding en balans een 8. Souplesse 7,5. Het schakelen een 7. De impuls een 7. Totaal van 79,5 punt. Dan gaan we verder met nummer 6. Bobby Ulkje van Up to Date. Gereden door Evelien Brouwer. Als je er klaar voor bent, mag je wel starten. AXC binnenkomen en arbeidsdraf. Bij slee op de linkerhand. Slee linkerhand. Slangenpoten met 3 bogen. Tussen C en M arbeidsstap. Tussen de C en de M arbeidsstap. Tussen C en M arbeidsstap. Bij de B afwenden. En 1 linkerhand. Bij B afwenden. Bij 1 op de linkerhand. Tussen K en A in draf. Tussen K en A in draf. K en A in draf. Tussen M en C arbeidsgelop links. Tussen M en C arbeidsgelop links. E
Dat was de verrichting van nummer 6, Bobby Ulkje van Up To Date. Maar die is de baan snel verlaten. De merrie had vandaag, wat ons betreft, veel energie op een positieve manier. Kan in die energie wel iets meer zijn lijf loslaten en iets meer ontspannen blijven, maar blijft er wel aan trekken. Soms iets vlug in het ritme daardoor, maar blijft achter wel aansluiten. Het paard heeft een hele mooie houding en mooie verschijning, charmante merrie. Krijgt vandaag de volgende cijfers: een 6,5 op de stap, 7,5 op de draf en op de galop een 7. Houding en balans 7,5. Souplesse 6,5. Schakelen een 7,5. Impuls een 7,5. Komt daarmee op een totaalscore van 78,5 punt. Het volgende paard in de baan is nummer 7, Didde. Wordt voorgesteld door Mirte Pijper. En Mirte, wat ons betreft kun je beginnen met de proef. Succes! Tussen K en A arbeidsstraf.
F1 van hand veranderen. Gewoon de vol tegelijk. Alles laten strekken. Tussen E en F teugels op maat. Tussen C en M van op rechts. B rode volten. Tussen F en A overgang arbeidsstraf. KXM van hand veranderen middentrap. Tussen E en K overgang arbeidsstap. Tussen E en K arbeidsstap. KAF hals laten strekken. F beugels op maat maken. FXG wenden. FXG wenden. Tussen X en G half houden en voeten. Naar de proef gekeken van nummer 7, Widden. Voorgesteld door Meerte Pijper. Paard eigenlijk op een goede manier wel voorgesteld. Je probeert er eigenlijk wel goed aan te rijden. Het paard wil eigenlijk wel iets vlug worden in zijn beweging. Waardoor hij dan de gedragenheid nog wat mist. Dus dat zien we dan vooral ook terug in de galop. Dan houdt hij zich nog wat vast. En dan mocht hij eigenlijk mooier door zijn lichaam heen blijven galopperen. Dan mist hij ook de ruimte en de gedragenheid. En dat krijgen we een beetje terug in alle, en ook in de basisgangen. En hij maakt wel houding, maar toch loopt hij iets voorover. En dan loopt hij toch steeds iets van het achterbeen nog af. Krijgt vandaag voor de stap een 7, voor de draf een 7. De galop een 6, houding en balans een 6,5. Souplesse 6,5. Het schakelen 6,5. De impuls een 7. En er komt totaal scoren van 73 punten. Gaan we door met nummer 8. Dieren van de Herteveen. Voorgesteld door Hamina Holverda. Die is nog niet in de baan. Die mag wel beginnen als ze binnenkomt.
Dat was de proef van nummer 8, Dirre van het Herteveen, sorry. Voorgesteld door Harmina Holberda. Knap voorgesteld ook, Harmin, ondanks de spanning. Een paard met hele mooie houding, een mooie voorhand, mooie voorbeengebruik. Alleen wat in alles een beetje lastig is dat het paard gewoon nog wat kracht mist. En daardoor iets laat blijft in het achterbeen of zich er wat van af blijft drukken. En wat weinig activiteit behoudt in het totaalbeeld. In het stappen blijft hij dan iets danserig en zou die gewoon meer mogen aansluiten. In het draven is het gewone beeld, doordat jij hem daar fijn aan elkaar hebt, oké. Alleen in het verruimen en in de overgangen mist hij gewoon nog de kracht en loopt hij wat van het achterbeen af. En dat zie je vooral ook in het galopperen, zeker rechtsom na het halstrekken, dat hij daarin echt nog moeite heeft om zich te dragen. Dat is toch een stukje kracht. Krijgt daarom de volgende cijfers vandaag. 6,5 op de stap, 7 op de draf, 6,5 op de galop. Houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen een 6, impuls een 7 en komt daarmee op een totaalscore van 73,5 punt. Het laatste paard wat we verwachten voor de rijproef vandaag is nummer 10, Winke van de Broeklanden. Wordt voorgesteld door Marlot Karsten. En Marlot, wij zijn zover, dus wat ons betreft kun je in de baan verschijnen.
Tussen M en C, overgang arbeidsgalop links. Tussen M en C, arbeidsgalop links. 1, 2, 1, grote volte, enkele sprongen, middengalop. 1, 2, 1, grote volte, enkele sprongen, middengalop. Tussen K en A, overgang arbeidsdrang. Tussen K en A, overgang arbeidsdrang. F1, van hand veranderen. F1, van hand veranderen. 1, 2, 1, grote volte halstrekken. 1, 2, 1, grote volte halstrekken. Tussen E en H, tussen maat. Tussen E en H, tussen maat. Tussen C en M, arbeidsgeloof rechts. Tussen C en M, arbeidsgeloof rechts. B1, B, grote volte. Even sprongen, middengalop. Tussen F en A, overgang arbeidsdrang. Tussen F en A, overgang arbeidsdrang. KX en hand veranderen, middendrang. KX en hand veranderen, middendrang. Tussen 1 en K, overgang arbeidsdrang. Tussen 1 en K, overgang arbeidsdrang. KAF, halstrekken. KAF, halstrekken. F, terug op maat. F, terug op maat. FX, geen wenden. FX, geen wenden. Tussen X en G, halt houden en groeten. Tussen X en G, halt houden en groeten. Hebben we naar nummer 10 gekeken, van de Roeklanden. Voorgesteld door Marlo Karsten. Toen je eigenlijk toen je de tweede gedeelte reed, was hij ietsjes rustiger in zijn beweging. We vinden wel dat je hem goed voorgesteld hebt. En je wilt ook wel proberen om dat zeg maar, vanuit het achterbeen de activiteit naar voren toe te krijgen. Hij mist een beetje aansluiting in de bovenlijn. En daardoor wordt het dan in het begin een klein beetje snel. En naarmate hij dan wat rustiger is, dan wordt het iets mooier, het beeld. Maar daar blijft hij gewoon nog wat kracht missen en die aansluiting. Vooral merk je dan ook in de galop dat hij eigenlijk daarin wat meer ruimte zou mogen tonen. En dat zien we dan terug ook in de... als je dan in de draf de verruiming doet, dan wil hij wel actiever en naar voren en ook wel ruimte. Maar dan mocht hij ook in het terugkomen wat meer gedragen zijn. En waardoor hij dan ook iets mooier zijn lichaam zou kunnen gebruiken. Je hebt hem wel goed voorgesteld. Voor de stap krijgt hij een 6,5. Voor de draf een 7. Galop 6,5. Houding en balans een 6,5. Souplesse een 6,5. Het schakelen een 6,5. En de impuls een 7,5. Komt totaal op 73,5. Hebben we nu een kleine pauze.
is in de baan verschenen nummer 11. De eerste deelnemer aan de menproef. Het paard Evelien van der Ridderdijk, voorgesteld door Udo de Haan. En Udo, wat ons betreft, kun je beginnen met de proef. Succes.
Dat was de proef van nummer 11, Evelien van der Ridderdijk, voorgesteld door Udo de Haan. Een jeugdig paard met een mooie houding, een mooie voorhand. Paard ook nog wel wat groen. Zou constanter mogen in de verbinding naar de hand toe. Dat hij daarmee ook gewoon zijn lijf losser laat. En fijner in balans, een constantere verrichting laat zien. Vanwege de leeftijd vergeven we hem dat vandaag wat. De stap is iets haastig, zou meer lichaamsgebruik kunnen tonen. Draf is een mooi beeld, zou iets meer overtuiging kunnen hebben met iets meer afdruk. Galop, wel techniek, met name linksom, maar zou meer in balans kunnen blijven. Krijgt daarom vandaag de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 7,5, galop 7, houding balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7 en komt daarmee op een totaalscore van 77 punten. Is in de baan verschenen de laatste deelnemer van vandaag, nummer 12, Black Beauty van Zomerstaten. Ons voorgesteld door Age Okkema. En Age, als je zo ver bent, kun je beginnen met de proef. Succes. AXC binnenkomen in arbeidsdraad. C linkerkant. C linkerkant. EBE grote botten. FXH van handveranderen, enkele passen middengrond. FXH van handveranderen. C, slangenboten, 3 boven. C, slangenboten, 3 boven. Tussen C en M, overgang arbeid stap. Tussen C en M, overgang stap. B, afwenden. B, afwenden. E, linkerhand. Linkerhand tussen K en A, overgang draf. Tussen K en A, overgang draf. Tussen M en C, galop links. Tussen M en C, galop links, aanspringen. Grote botten en een stroom middengalop. Grote botten. Tussen K en A, overgang draf. Tussen K en A, overgang draf. F1 van hand veranderen. F1 van hand veranderen. EBE, grote botten. EBE, grote botten. Aftrekken. Tussen E en H, vleugel normaal. Tussen C en M, galop rechts.
en A, overgang draf. Tussen F en A, overgang draf. KXF van handverander en middendraf. KXF van handverander en middendraf. Tussen E en K, overgang arbeid stap. Tussen E en K, overgang arbeid stap. KAF, handvraag trekken. KAF, handvraag trekken. F, de formaat. FXV, wenden. Dat was de proef van de laatste deelnemer uit de nummer 12. Zomerstaten, voorgesteld door Age Okkema. Helaas vanwege een lichte onregelmatigheid in het achterbeen laten we het paard... ja, het heeft wel de proef gelopen, maar we halen hem eruit en we beoordelen hem niet. Dus sluiten we hiermee deze dag af van de IBOP in Warga. Bedankt allemaal.